In het kader van International Girls ICT Day vandaag is er een korte ICT-training verzorgd voor meisjes met een beperking. De training is gehouden in het Frank Cameron Centrum, SOGK. Aan de meisjes is er op heel eenvoudige wijze uitgelegd hoe je verschillende apparaatjes via je mobiel of tablet kunt besturen. De meisjes genoten zichtbaar van alle oefeningen. Joyce Blokland, directeur transport van het ministerie van OWTNC, sprak de meisjes namens de minister bemoedigend toe. Volgens haar heeft de Internationale Telecommunicatie-Unie, ITU, waarvan Suriname ook lid is, de landen over de gehele wereld opgeroepen ook dit jaar aandacht te besteden aan jonge meisjes en vrouwen op ICT-gebied. Gina Berggraaf, voorzitter van de ICT-associatie Suriname, vindt dat vrouwen meer moeten participeren in het ICT-gebeuren. Ik wil jullie vertellen dat de ICT-sector iedereen nodig heeft, ook meisjes, ook jonge vrouwen. En we vinden deze dag heel erg belangrijk, girls in ICT, omdat ook girls de gelegenheid moeten krijgen, gestimuleerd moeten worden, gemotiveerd moeten worden om een carrière te kunnen volgen in de ICT-sector. Waarom is het ook belangrijk dat vrouwen in die ICT-sector deelnemen? Ze zijn geweldig goed in problemen oplossen. En ze zijn geweldig goed in samenwerken. En dat hebben we nodig in die sector, want we willen verschillende geweldige oplossingen bedenken voor alle problematiek die er nu is, maar die er ook gaat komen in de toekomst. Hoe diverser de teams, in geslacht, in etniciteit, in ervaring, maar ook dus man-vrouw, geslacht noem ik het dan, hoe beter de oplossingen tot stand kunnen komen, dat er verschillende perspectieven bijdragen om te komen tot een goede oplossing. Een bijzondere gast tijdens de Girls in ICT-viering was DNA-voorzitter Jenny Simons. Zij hield de aanwezigen voor dat deze dag door de ITU is uitgeroepen omdat X waarschijnlijk niet goed is. Simons gaf aan dat de geschiedenis ons leert dat het vrouwen zijn die in de jaren 50 de eerste ICT-bedrijven hebben opgezet. In de jaren 80 is dit teruggevallen omdat toen de personal computers opkwamen die als leerrijk speelgoed voor jongens werden verkocht. Dus er ontstond een betrokkenheid van de samenleving in dat hele computergebeuren, maar de business community heeft zich gericht toen op jongens. En zo is ontstaan in de gemeenschap een idee bij jongens en bij meisjes en bij ouders dat computer story iets was voor jongens. En vanaf dat moment zijn er steeds minder vrouwen gaan studeren in ICT, terwijl zij de eerste waren die zich ermee bezighielden. En waarom heb ik dit verhaal verteld? Omdat het belangrijk is voor beleidsmakers, voor de mensen in de ICT-sector, voor specifiek onze onderwijssector, om weer eens bewust ervan te worden dat onze sociale overtuiging, de sense of our thinking, onze denking, dat wat wij denken, wat we aan onze kinderen leren, een grote invloed heeft op hoe ze zich kunnen ontwikkelen. Jenny Simons, voorzitter van DNA. Zij richtte een oproep aan de beleidsmakers, bedrijven en scholen om meisjes opnieuw een kans te geven. Te laten zien dat zij het kunnen en zodanig een baan vinden in deze sector. Simons sprak vandaag tijdens de viering van de Internationale ICT Girls Day in het Frank Cameron Centrum. De meisjes die aan deze dag hebben deelgenomen waren afkomstig van de Mitiel School, OS Lamtoro School en het Frank Cameron Centrum.